deze week de wetgeving voor gelijke behandeling BES. En dat geldt dus voor alle 3 de eilanden van Caribisch Nederland. Naar de Tweede Kamer is gestuurd. Al eerder is het aangekondigd dat we dat zouden doen. Zoals u wellicht nog weet heeft de commissie TODE, overigens niet de commissie van het sociaal minimum, maar een andere commissie onder leiding van Glenn TODE, heeft geconstateerd dat het wenselijk zou zijn, dat hebben de openbaar lichamen mij ook aangegeven, dat we die gelijke behandelingswetgeving ook van kracht zouden laten zijn, niet alleen in Europees Nederland, maar ook op de BES-eilanden. En in dat kader hebben wij een wet gemaakt. Die is in consultatie geweest, die is ook bij de Raad van State geweest en kan nu dus door naar de Tweede Kamer. En ik hoop natuurlijk dat de Tweede Kamer die wet zo snel mogelijk zal behandelen. Vervolgens natuurlijk ook de Eerste Kamer. En dan hopen we dat die wet in werking zou kunnen treden in 2025. Dat weten we natuurlijk niet zeker. Want ja, het parlement bepaalt natuurlijk zijn eigen tempo. Maar ik hoop dat ze dit snel zullen doen. En wat dit ook betekent is dat mensen die op de BES-eilanden wonen op deze manier de mogelijkheid hebben om, wanneer ze zich gediscrimineerd voelen, zich op deze wet te beroepen. Er zal ook een instantie komen op alle 3 de eilanden waar je je kunt melden als je gediscrimineerd wordt. Of gediscrimineerd voelt. Hè, want het is natuurlijk daarna die instantie die ook kijkt naar of dat aan de orde is. En dat betekent dus ook dat het College voor de Rechten van de Mens dan bevoegd is om te oordelen naar aanleiding van deze kwesties. Nou, een onderwerp wat denk ik heel belangrijk is en nu in een volgende fase is. Dan een ander nieuwsfeit is dat we een overzicht hebben gepubliceerd van alle wetgeving die van toepassing is op Caribisch Nederland. Dat heb ik naar de Tweede Kamer gestuurd. Het zijn wetten die geheel of gedeeltelijk gelden voor Caribisch Nederland. Dat was een overzicht waar, naar aanleiding van de motie van Jorien Buiten, Kamerlid in de vorige periode, om gevraagd had. En we hebben dat geprobeerd inzichtelijk te maken door niet alleen de lijst op te stellen, maar ook een infographic te maken. Als u geïnteresseerd bent, dan kan die natuurlijk naar u worden doorgestuurd. Die is ook in 3 talen beschikbaar, dus in het Papiaments, Engels en Nederlands. En geeft een overzicht van wetgeving die geldt. En natuurlijk hebben wij ook gezegd dat we in de komende tijd, in het kader van het uitvoeren van Comply or Explain, daar veel meer over zullen communiceren, ook met de Tweede Kamer. Omdat het heel vaak gebeurde dat wetgeving eigenlijk niet eens een discussie was. Moet het eigenlijk wel gelden op de eilanden of niet? Maar met dit overzicht kun je het niet alleen maar bijhouden, maar kun je ook zorgen dat we in het kader van Comply or Explain steeds weer aanvullen daar waar nodig is. En dan een laatste punt van mijn kant. Dat is de verhoging van de vrije uitkering. Hebben we vorige week aangekondigd. Als onderdeel van het pakket van de voorjaarsnota. Dus de aanpassingen van de begrotingen voor dit jaar nog in Nederland. We hebben op basis van de onderzoeken die gedaan zijn, waaruit gebleken is dat de vrije uitkeringen voor de eilanden Bonaire, Saba en Sint-Eustatius te laag waren en ook niet voldoen aan een zekere systematiek, niet automatisch worden verhoogd, hebben we extra middelen gereserveerd met ingang al van dit jaar, dus 2024. Gaat het om 8,6 miljoen euro in totaal. Daaraan toegevoegd ook nog extra middelen, 5 miljoen euro, om de verhoging van het wettelijk minimumloon te compenseren. Want die verhoging is al ingegaan vanaf 1 januari, wordt nog een keer verhoogd per 1 juli. En dat betekent dus niet alleen maar dat private werkgevers op de eilanden het minimumloon moeten verhogen. Dat geldt natuurlijk ook voor ons, voor RCN bijvoorbeeld en de OLB's. En om de OLB's ik zeg het OLB, dat is Bonaire, maar de openbaar lichamen, OLB, OLE, OLS, om te zorgen dat die ook allemaal voldoende middelen hebben om hun medewerkers te compenseren. En dan nog een bedrag van 4,5 miljoen euro om te zorgen dat ze aansluiten op de zogenaamde BBP-systematiek. Dat betekent dat loon en prijs
ontwikkelingen automatisch worden gecompenseerd. En daarmee ook die vrije uitkering elk jaar weer als de prijzen stijgen, die vrije uitkeringen ook zullen stijgen.